Het alcoholvrije feest voor jongeren tussen de 16 en 18 jaar in de Blokhuis Sporten in Ljouwert is juist uitdraaid op een kater voor de organisatie. Er kwamen haast geen mensen op aan. Vanwege de lege opkomst beëindigde de organisatie het feest enkele uren eerder als de bedoeling weer. Initiatiefnemer Marian Eiben heeft het in de Niksfeest correct opzetten, omdat band jonger als 18 jaar, zoals haar eigen dochter, hield hij het vaker wegeren worden in horecazaken. Ik vind wel dat ze een plaats missen waar ze elkaar kunnen ontmoeten. Ja. Gewoon lekker muziekje, dansen, chillen. Ja. Gewoon bij elkaar zijn, ja. Je had zelfs een dochter, in die leeftijd, daar vind ik me wat ik hoor. Dat ze zei van, ik kan gewoon nergens met de laan in Ljouwert. Ja. Ja hoor, die komt er niet in. Nee, absoluut niet. Je wordt gewoon geweigerd bij de deur. En wat vind je ervan? Ja, kut. Het lukt gewoon niet meer. Nee, het lukt niet meer, nee. En wat doen jullie dan in het weekend? Nou ja, we spreken met z'n tweeën af, dan zitten we bij iemand thuis. En ja, maakt het helemaal gezellig. Ja. Saai. Ja, feestje leuker. Is dit nou een goede oplossing? Ja, op zich wel. Het ziet echt chill om op haar kamer te dansen. Dat kan je beter hier doen. Het is nog net duidelijk dat er een Niksfeest komt.